Wat een warmte, joh. Nee, de Aroene nacht ging beter zeggen. Van de morgen betiet wie het buis 9 graden, wiels 0 gewoon is. En als het nou thuis is, gewoon wel een temperatuur om bij de 4 graad. En we zitten daar goed dik boppen. Maar verder zie je het dan wat temperatuur ombelang het maaitiet, maar het waarbeeld wie est. Joen en vannacht nog altijd een ruim, lichte ruim en een hege temperatuur 4 of 6 graden. En verder hebben we het door een matig en krachtige wind uit het zuiden-zuidwesten mee, meer zuidwest in het waardgebied, het krijgt 6 ontzon. Morgen hoe dag. Bewolking, wat ruim, lichte ruim, stoorruim. Ja, soms ruimt het even een beetje meer, vooral in de maandtijd. En dat is het beeld dan. Temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen om het bij de 8 of de 9 graden heen. En de wind op een nieuwe hut krijgt 6 ontzon. En die komt dan uit het zuiden en zuidwesten, maar meest zuidwest. In de jontijd, ik denk nog een beetje ruim, maar dan komt het droege waar. Snuin, een droege dag. Temperaturen 9 en 11 graden. En we hebben bewolking, maar misschien ik nog wel een beetje zinnen. Verder een krachtig onthudde wind, nog altijd nu het zuiden en het zuidwesten waai. Dan terug naar Takkenbieken. Op Manje een buiken, temperaturen 8 graden. Op Tieze droeg waar staat nou steeds, maar 6 graden en meer zinnen. In de nacht 0 of plus 1, dus de frost komt er weer aan. Want waanzij hebben we zo'n 4 graden, in de nacht lichte frost. En ik denk dat het na waanzij nog kouder wordt. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.